Het is begin 1954 en ik woonde en werkte in Kampala in het land Oeganda in Oost-Afrika. Het is 7:30 in de morgen en ik ga op weg naar Victoria Motors, de Austin garage in het centrum van Kampala, de hoofdstad van Oeganda. Ik werkte hier voor de TOM, de Twents Overzee Handelmaatschappij, een Nederlandse maatschappij die onder andere importeur was van Austin, Standard Vanguard, Dodge, Plymouth, diverse motorrijwielen, buitenboordmotoren en andere producten. De TOM had 2 garages. Ik werkte in de nieuwe Austin garage als assistent chef werkplaats. Ja, de James motorrijwiel is afgeslagen. Ik moet even opnieuw starten. Even teruggereden. Dat heb je ervan als je de benzinekraan niet open doet. Een jaar later kocht ik een Austin A30 Countryman. In 1953-54 had ik nog geen geld om een auto te betalen. Dit is Victoria Motors. Het gebouw is nog niet klaar. De bovenste verdiepingen moeten nog gebouwd worden. Het is een zeer moderne werkplaats en een zeer moderne garage voor die tijd. Hier kom ik rond de roundabout. Kampala Road op. Ik doe de showroomdeur open en loop door de showroom. En ook voor die tijd een zeer moderne showroom. Door de showroom, door de smalle gang. En daarna door de werkplaats. Om de achterdeur open te doen. Dit is de werkplaats. Er was nog niemand aanwezig. Helemaal naar achteren, voor de ingang, waar de klanten binnenkwamen en de monteurs. Aan de rechterkant was de Truck Assembly Department, waar we straks nog even zullen gaan kijken. De achterpoort, de achterdeur werd bewaakt door Mzee. Mzee is het Swahili woord voor oude man. Hier komen de monteurs eerst binnen en later de klanten met hun auto's. Dit is Mzee weer. Dit is een A30, de chef werkplaats. Dit is Albert Kamp op zijn motorfiets. Hij was verantwoordelijk voor de Truck Assembly. Dit zijn de monteurs. Meest Oegandese monteurs. Maar het merendeel waren toch Indische monteurs uit India. Dit is Pat Governor en Albert Kamp. Pat Governor dus de chef werkplaats. Dit is Lino Lobo. Hij kijkt op zijn horloge, hij is altijd laat. Hij was verantwoordelijk voor de facturering en de jobcards. Administratie dus. De monteurs, Indische monteurs. Cheffy, Ismail. Cheffy nummer 2.
Dit is op een zondag genomen. De kinderen van de chefwerkplaats, Jean en Michael, rijden hier in 2 Austin trapauto's. Austin trapauto's werden ook geassembleerd en gespoten en verkocht. Ze zijn nog niet klaar. Je kunt wel zien, de motorkap zit nog niet vast. Dit is Michael. En Jean. En de vrouw van Pat Covenor, de chef werkplaats. Terry Ledder en Seth Rudin. Terry Ledder ging weg bij Victoria Motors en is later opgevolgd door Albert Kamp, die u net heeft gezien. Seth Rudin is assistant sales manager, verantwoordelijk voor de verkoop van de auto's. Ja, het personeel komt nu binnen. Ook aan de voorkant, dit is Paul Kessemakers, de general manager. En Peggy Skillings, die zat bij mij op kantoor, verantwoordelijk voor de facturering en de facturen klaarmaken en typen. Dit is Kees de Lauw. Hij was verantwoordelijk voor de bouw, Nederlandse opzichter voor de bouw. Austin Somerset met Henry Cowley, de sales manager. Mrs. Morris en Hillman, administratie. Voor in het gebouw, vlak in de showroom. Gaynard Drury, administratie, space department, onderdelenmagazijn dus. En Seth Rudin again, in een Vanguard, standard Vanguard, assistant manager, assistant sales manager. Mrs. Cleaver, administratie, space department. In de showroom zien we dus nog een paar Dodges en Plymouth staan, omdat de andere garage in opbouw was. Die werd helemaal gerestaureerd. Die hadden ze voor een gedeelte gesloopt. Dus wij moesten zolang deze auto's in onze showroom plaatsen. En ook de nieuwe Austin A50 Cambridge was gearriveerd. Geheel nieuw. En stond midden in de showroom. En letters moesten achter op de achteruit geschilderd worden. Parts Department, Austin Spares. Mr. Patel, chef van de Spares Department. En dit is de werkplaats. Austin Van. Op de volgende nog een Austin A40 Sports. Op de achtergrond een paar nieuwe A50's. Een Austin A70 Hereford. Een Austin Devon. Een Dodge.
op de achtergrond een Hereford, 2 Herefords, een Austin A70 pick-up, links een Dodge, dan een Austin A70 Hereford, dan een Austin Somerset, Asdol Pinto, een Goa Ace. Goa is een klein landje in India, Portugees gebied vroeger. Space Department, afdeling werkplaats. Ismail werkt aan een Austin Van. Afdeling panelbeating, carrosseriebouw, carrosserieherstelling.